Somber, joh. Zonnetje. Heel sober trouwens. Toen ik een Iris 8 wie, toen leidde al je snie en dat vies het ben, vies het mooi en alles wie wiet. En ik stief van de ruit naar boeten zijn in de pyjama. En één keer ziet een sperwer op uw brievenbus, een green PTT denk je. En ik denk, wat is dat? Ik zie hem nog zo voor me en dat beest shut me on. Nou, en dat, ik weet niet hoe lang het wordt. En toen wie de foto ben ik naar boeten draaft in mijn pyjama. Toen zie je over iets achterlitten hier, ik zou niet weten wat het wezen moest. De snier wie er wat afveegt, zeg maar. En vanaf dat moment ben ik eigenlijk wat fanatieker geworden. Toen dacht ik, oh, wat is dit? Wat is het voor beest? En linksachter zit nog een hele bak met tafel in. Het is gewoon leuk om te doen. Het is een soort van hobby. Ja. Ik bedoel, je bent lekker boeten door en maar opletten. Ja, je ziet nog eens wat. Je bent er gewoon lekker op uit. Ik ben net heel fanatiek, maar we beide wel... Nou, wat ik in de tuin show, dat houd ik al hier bij. Want Ja. daar ga ik eigenlijk misschien nog wel meer aardigheid in. Ik zit nu op 100 soorten in Weiden. Mijn 100ste die hier ik 6 weken waarom, die in Iersvogel. Die kwam uit huis en die ging achterin bij de sleet zitten. Nou, daar zit al op 150 soorten. 152. 152 soorten. Ik ga met nog een soort holpen, zilverplavier. Ja, hij zei wat is dat? Die hak zelfs nog die net hak nog net. En ik ga hem nog net. Nee. Maar ja, dat vind ik wel heel leuk. Ja, bedankt nog. Bedankt. Ja, dat is graag. Maar eerst het wat dat, dan geet ik naar wat een street. Ja, die hak al verlijn. Ja, dat is al lang besloten. Ja, dat is best lekker. Of ik wat verhuizen, hè? Dan begin ik weer op een ei. Zie je hier toen bladkoning, jongen. Hè? Ja. En dan zie je hier op beide kanten helemaal vol met zichtschaf. Die Iersvogels die zitten vaak hier in dit strookje. Oh, bliksem, daar zit hij in. Iersvogel. Je wist nooit waar het komt, hè? Dat is het mooie. Als je de natuur in gaat, dan kun je de hele dag vooruit loeken naar Ameland en de hele dag niks zien. En dan kun je denken, ik ben wat rappig en ik fiets in de winkel en dan komt iets in wat uit Siberië vliegen komt. Dus ja, het is onvoorspelbaar. Je wist nooit waar het in komt. Lekker oude hoeren. Ja, we hadden net alleen nog voor de vogels. We hadden over al hoe het werk en hoe het voetballen en hoe muziek. Dus we hebben een soort welonderwijs.